Niet springen! Luister naar me! Gaat springen hoor. Hey! Rotterdam. Midden in de nacht krijgt centralist Drens een telefoontje vanuit een brandende woning. Kamer brandweer, wat is het noodgeval? Brand! In de woning? Ja, Wat brandt er? geen idee. U heeft geen idee. Trio 1 inzet 0431 0451 gebouwbrand woning. Omdat het om een uitslaande brand gaat en er nog mensen in de woning aanwezig zijn, rukt de brandweer met 2 wagens uit. 1 om te blussen, de ander om levens te redden. Bevelvoerder Ruben en zijn manschappen zijn ter plekke aangekomen. 31, de derde etage. Je zou nog iemand binnen zitten, die kan niet naar buiten. Iemand naar beneden gesprongen, die wordt verzorgd door omstanders. Dan kom je daar te plaatsen. Je ziet iemand bij het raam zitten nog. Je ziet wat gordijnen zie je uit het raam hangen. Dus ja, je weet wel dat het heftig is. En je ziet beneden iemand op het matras liggen met nog wat mensen eromheen. Ja, weggaan. Hey, we gaan deze even wegslepen met die rook. Ja? Ze ligt op een matras. Ze had eerst een matras naar beneden gegooid. Daarna was ze er zelf achteraan gesprongen. Dus we hebben haar met het matras en al hebben haar weggesleept uit de rook. Dus dat ze in ieder geval in een veilig gebied lag. De aanvalsploeg van de eerste brandweerauto concentreert zich op het blussen van de brand. De manschappen van Ruben starten de reddingsoperatie. Nou, degene boven de brand, die zitten het meest in nood, zeg maar. Die moeten als eerste weg. Want het was een uitslaande woningbrand en die kan dus door naar boven slaan. Die had de hoogste prioriteit. Ja, hier nou even, deze kant. De brandweer slaagt erin om een vrouw uit het brandende pand te redden. Eens kijken of die gekoeld moet worden. Neerleggen. Dan krijgt Ruben te horen dat er schuin boven de brand 2 doodsbange vrouwen op redding staan te wachten. Daar staan ze, 2 vrouwen. Ja. De brand is nog niet bedwongen. Ruben wil eigenlijk blussen, maar dan dreigt er opeens groter gevaar. De dochter van de vrouw die eerder is gesprongen hangt nu ook uit het raam, klaar om te springen. Hey, niet springen! Luister naar me! Je gaat springen hoor. Hey, niet springen! Nee, 2 man gaan redden met vluchtmasker. Nou, toen kreeg ik door van mijn bevelvoerder van joh, ga die maar halen. En, dus we hebben het vluchtmasker meegenomen en we zijn gelijk naar boven gegaan. Op dat moment denk ik niet doen. Die was dus zo in paniek dat ze zelfs al een gordijn aan de ramen begon te knopen en dat ze zich buiten het raam wilde laten zakken. Ik ben alleen, ja, ik ben alleen. Moet deze over jou? De vrouw krijgt een vluchtmasker op, maar daardoor raakt ze nog erger in paniek. Bob, ik kan die auto nog niet. Rustig aan, rustig aan. Zit ik goed? Ja, het is goed. Nou, het viel op zich wel aardig mee hoeveel rook er in de woning hing. Dus het was bij die mevrouw denk ik gewoon echt paniek. De vrouw wordt meteen aan het klaarstaande medisch personeel overgedragen. Die kijken naar personen die rookgassen hebben ingeademd. Het vuur is bijna bedwongen, maar de rookontwikkeling is enorm. De 2 vrouwen op het balkon moeten dringend weg worden gehaald. Wij zijn in het portiek, naast het brandportiek zijn we naar binnen gegaan. Toen zijn we via de buren eigenlijk zijn het balkon opgegaan. Hallo, we gaan naar achteren. Omdraaien, om naar achter gaan. Er was een tussenschermpje van glas, die hebben wij kapot getrapt. En daar hebben we die vrouw tussen vandaan gehaald. Alle bewoners lijken nu in veiligheid gebracht. Toch neemt de brandweer het zekere voor het onzekere en inspecteert alle woningen. Oké, als er nu nog iemand ligt, dan geef ik weinig kans dat die persoon het overleeft. Want die heeft toch in de hitte en in de rook gelegen.
draaien waar je net niks aan doet. Er wordt gelukkig niemand meer in het appartementencomplex gevonden. De volgende dag gaan onderzoekers van de brandweer op zoek naar de oorzaak van de brand. Kijk, en ik heb hier wel een stukje koperdraad gevonden, wat ongeregeld is. Hier is een elektropunt. Ja, kijk, hier vind ik dan wat elektrische componenten. Een printplaatje, een beetje bedrading. Bij deze casus was het een tablet die tussen de leuning en de zitting van een stoel gestopt is. Om een brand als deze te voorkomen, let dan voornamelijk op je oplaadapparatuur met een accu. Als die warm worden, kan dat vaak wel een indicatie zijn dat de accu niet goed meer is, waardoor brand kan ontstaan. Advies is dus om de oplader van je tablet goed in de gaten te houden, met name als deze is beschadigd. Gevolg nu de ontruiming van 24 woningen, 8 personen die in het ziekenhuis terechtkwamen en 1 vrouw die als gevolg van een sprong uit de woning een dwarslesie kreeg.